Wel eens in Boekel geweest, het kleine dorpje Bijzwame. In 1927 werd in Boekel een handboogvereniging opgericht, genaamd Soranus. Die vereniging is in al die jaren onlosmakelijk verbonden geweest met de Boekelse gemeenschap. De oprichting is precies 70 jaar geleden deze maand en dat is voor ons aanleiding geweest om de voorzitter van Soranus uit te nodigen voor een gesprek over de vereniging. En meneer Chatori, daar zit hij vandaag bij mij aan tafel. Chatelier moet ik misschien zeggen zo. Oh, Chatelier. Maar ik mag Jacques zeggen, gelukkig. Hè? Lever, Ja. Zeg Jacques, allereerst proficiat met de 70e verjaardag van de vereniging. Ja. In 1927 is het dus allemaal begonnen. Weet je er iets van wie dat toen ging? Ja, toen was ik zelf nog niet geboren, liep wel Nee. logisch. Maar ik heb me laten vertellen dat mijn opa en door de neef en nichten van, er was er een van ooit een keer naar Maasneer gegaan, getrouwd in de meer gewonnen. En door een paar maanden kreeg hij al heimwee. En in die paar maanden dat hij neerzoot, had hij ook grens gestaan met de handboogsport. En toen had hij die sport dus metgenomen naar de boekenleer. Met oktober, met de tweede kermis in het jaar, hebben ze toen besloten om met neef en nichten en vrienden gezegd van kom we gewoon een handboogvereniging in Boekel oprichten. Ja. En vanaf 1927 is dat dus het geval. Ja. Dat handboog ook in Boekel werd geoefend. Ja, en dat is zeker aangeslagen. Anders was je niet na 70 jaar dan nog met 60 leden. Dus Ja, dat zeker gaat genoeg zo animo ups en voor. downs, maar toch altijd wel tussen de 50 en de 70 leden gezeten Ja. vanaf het begin. Ja. Wie komt de vereniging eigenlijk aan de naam Soranus? Ja, Willem Doeze, een vrijgezel rond die tijd, die had ook meer bestand van geschiedenis. En die had een keer gelezen dat in Soranus een Batavier, dat is gewoon de pier weg te loog in. En dan pakte snel de tweede pier en dan schoot hij de eerste pier schoot hij midden door, in de loog. Dus op zich wel een heel aardig huzar-kunstje om dat zo uit te voeren. Dat is op zich misschien nog knapper dan Willem Tell met Kruisborg, die met de appel op de kop. De piel en de boog die zijn natuurlijk in al die 70 jaar gebruikt. Ik neem aan dat de piel en de boog die ze nu gebruiken heel anders is als de piel en de boog die ze toen hadden. Ja, het kind ze niet meer meteen vergelijken. Ik heb er zelf hier een Turks eikenijn, dat is dus een jaar 30, 20, dat is antiek. Dat is zo antiek zelfs dat ik het zelf niet durf uit te trekken. Nee, dat is zo niet goed met de boog. En ja, op zich, daar werd het nu ook goed mee geschoten, want de persoon wat erachter staat, dat moet nog altijd zelf doen. Eén ten dagen, dan hebben ze natuurlijk zo'n boog, negen. Ja. Alle toeters en bellen eraan. En dat is van heel ander materiaal dat is van gemaakt? ander materiaal is gemaakt. En ja, kijk, het is wel leuk en aardig materiaal, dat het veel goed, maar dat moet ze nog altijd zelf doen. Ja. Met zo'n boog is ook nevel bezoen scheten, net zoals met vroeger met de Turkse eikenkoers. Ja. Maar ik kan me voorstellen dat bijvoorbeeld zo'n moderne boog makkelijker spant als zeg maar zo'n Ajax. Ja, op zich, de driefkracht is eigenlijk grots goed gegaan. Dit is maar een paar pondje, net toch iets al met 24 kilo. Dus vroeger was gewoon een snelheid van de pier was van 70, 80 km per uur. En heen en dagen 200 is geen probleem. Dus op zich, de pier is veel sneller op het pak. En op zich is alleen maar beter. Ja. Met tijd om afgekend te krijgen. Ja, ja. Soranus heeft in het verleden eigenlijk heel veel successen geboekt. Ook landelijk gezien is het een vereniging die al heel veel bereik heeft. Zo heb ik het foto's, die kunnen we ook op de monitor bekijken. En misschien dat je dat gaat die kunt vertellen over wat de kijkers te zien krijgen. Ja, je hebt verschillende kampioenen bij de vereniging. Hè? Oh, kijk daar. Ja, dat is een foto die is in 1936 gemaakt. Dat was Thij Hendricks. Thij Hendricks was voor het eerst Nederlands kampioen. Dat is dus ook een Turks eigen geschoten. In 1950 was de eerste keer Nederlands kampioen van Nederland. Dat is Beer Hendricks. Ik heb het snel om op te noemen. Dat is een 40-jarig jubileum. Hij is allemaal fijn een pak. Een jaar later is hij naar Tunis. Ik geloof in 78 toen waren ze weer als Limbers. Nee, voor de 12e keer Nederlands kampioen. Dat is ook een jaar later, in 83 was Hardiels, Marie, Hendricks en Ton Bekkers Nederlands kampioen, persoonlijk. En dat is een schoon traditie. Elke keer als iemand stroof van de vereniging krijgt een erehaag uit de kerk. Schoon, ja. Dat is een keer voor de hoeks met de fietskaar naar Zwamen gegaan, even een boekeloed. Dan ga je natuurlijk niet met de bus of met de auto, maar dan ga je met de fietskaar. Dat is Ben Hendricks in de jongere jaren, in de schiethouding. Dus Pupke Blauw is vorig jaar eens een keer geweest stappen, dat zijn de iets minder actieve leden, die gewoon eens per jaar gewoon niet goed. En dat is het zesde wat dit jaar kampioen is geworden, van Limburg. Ja. We hadden het al even over de wedstrijden. Wat voor soort wedstrijden werden er voor handboogschutters georganiseerd? En, ja, we zijn aangesloten bij de Nederlandse Bond. Dat is een bondsprogramma, dus bondswedstrijden plus kringkampioenschappen. Dat is Limburg en een stuk van Brabant. En dan een keer Nederlands kampioenschappen. En doorlangs hebben we dan een keer de Limburgse kampioenschap op zich, omdat dat eigenlijk meer tot verbeelding spreekt. Dat zit dichter bij je ook voor de dienst. Dat is de buurboek iedereen. Ja. Dus dat is op zich niet verkeerd. En dan doorlangs hebben alle verenigingen zeg maar een eigen concours.
En dan gaat weer een hergegang of andere vereniging komen dan bij ons op boek zitten. Dus je hebt eigenlijk door het jaar gezien wel heel druk activiteiten van de Het vereniging. ganse jaar door zijn er activiteiten, misschien wel te veel van het gooien, Ja. maar kijk, stel je voetbal het eigenlijk in de winterstop of in de zomerstop en het shit hoeft het niet te hebben, want de kinderen het boete doen in de zaal of de kinderen het het ganse jaar door Ja. oefenen. Ja. Wat heeft Boekel nu eigenlijk met handboog zitten? Waarom leeft dat zo binnen Boekel? Ja, ik denk de prestaties. Zolang de prestaties zijn, is het gewoon het boekel een goede naam binnen de handbalsport en dan blijft het ook aantrekken binnen de bewoners zelf. Ja, En dan komen ze ook, ze lezen een gezet gaat over en dan komen ze eens even het kijken lief wie eigenlijk het in de shit aandacht. gaat. Ja. Ja, dat kan ik me goed voorstellen. Nou heb je hier het 70-jarig bestaansfeest deze maand. Ja. Over 5 jaar het 75-jarig Ja, bestaansfeest. de Govens gaat groot uitpakken. Ik neem aan inderdaad dat je dan een groot feest gaat organiseren. Dat is dan zwaar de bedoeling, ja. Maar Ja. het is nog, eigenlijk nog te ver goed om een vast plan over te maken. Maar natuurlijk 70 jaar is ook een jubileum, maar niet zoals die na, dan moesten ze echt heel goed uitpakken met een jubileumbuks of zo Nee. ergens. Maar over feest gesproken, Boekel heeft altijd elk jaar een oktoberfeest geregeld. En daar zit je toch ook altijd bij betrokken? De Oktoberfeesten werden georganiseerd door de Harmonie, Amsterdam in Boekel en de Handbalvereniging Soranus. Dat is een jaarlijks terugkerend feest. Dit jaar kunt bezig dan op vrijdag, volgende week vrijdag alle. Zaterdag komt Koninklijke Drive-In Show, dus alle hands aan dek en dan maken we er een feest van. Zonjes is früh shoppen, eerst een hele gemis met meer pastoor. En smiddags früh shoppen met Schummermaat van Ja. de kerkkoor. Ja. In de feeststand. En Lekker gebruik verwend. je nu zo'n feest ook nog bijvoorbeeld om wat meer jeugd bij de vereniging te krijgen, om daar het aandacht voor handboogscheten te krijgen bij zo'n feest? Het is wel de bedoeling om volgend jaar tijdens de Oktoberfeest om te kijken of we net een baan kunnen inrichten om dan iedereen zeg maar een keer te laten scheten wat nu dan toch door is. Dat is te proberen. Ja. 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 Goed, ik wil je hartstikke bedanken voor je komst naar de studio vandaag en voor alles wat je metgebracht hebt om het voor de kijker een beetje begrijpelijk te maken. Want niet iedereen die heeft natuurlijk verstand van handboogscheten of het al een keer gezien. We gaan nu even boodschappen doen en blijf kijken, want we hebben nog een hele hoop onderwerpen voor u. We hebben een onderwerp over internet, een gesprek over de nieuwe verbindingsweg in Bijlveld, de hobbytheek en natuurlijk ook het eindresultaat van het tatoeëren. Dus tot zo!